Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe video van F1 2021 My Team Career Mode voor aflevering nummer 56 hier in Spanje. Heb jij de vorige video in Imola gemist, zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. Het kan rechtboven het i'tje, klik daarop zodat die video verschijnen. Ben je trouwens nieuw op mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 2021 My Team Career Mode content. Schakel ook gelijk dat belletje aan, zodat jij geen enkele aflevering meer van mij mist. Like de video als je hem leuk vond, dislike hem als jij hem niet leuk vond. Volg me ook even op de sociale media, mijn gebruikersnaam in de beschrijving. We moeten een aantal dilemma's zien te voltooien. Zoals een personeel department met Max. En we hebben maar één optie, dat is... Ja, wat is het? Consistency. Ik weet niet hoe je dat in het Nederlands zegt. Veel cash binnen geharkt vanwege de sponsoren en de wekelijkse inkomen. $32 miljoen op de bank. Bijna 50.000 resource punten te besteden. Alles van de onderdelen zien er nog goed uit. Imola verliep goed. We hadden daar een dubbel podium. Verstappen helaas een tweede plek uit handen gegooid. Maar het is geen probleem. In Spanje verwacht ik hier weer hetzelfde. En we hebben tot nu toe in alle grote prijzen dat snelste racerondepunt weten te bemachtigen. Dus dat is goed om te zien. Wat niet goed is, is dus een probleem. We hebben een... Wat is het? Ik heb echt geen flauw idee wat het is. Een olielek is het dus. Een olielek in de auto. En dat moet ongeveer een minuutje duren. Dat is minder goed nieuws, maar goed, dat is geen probleem, want ik verwacht hier gewoon door te kunnen komen naar de top 10 kwalificatie. Geen regen verwacht in Q1, 2 en 3, dus dat is goed om te zien. En het probleem is inmiddels verholpen en we zijn op de baan met nog ongeveer 12 minuten op de klok. Ruime tijd voor misschien 2 runs. Neem daar een track limits waarschuwing helaas mee. Ik stuurde iets te vroeg in dan normaal. Ik heb wat moeite op dit circuit om de auto goed te krijgen in de bochten. Ik heb voor een wat meer downforce setup gekozen om wat sneller in de bochten te zijn dan op het rechte stuk. Track limits waarschuwing, maar het is geen probleem. Hadden een tijd genoteerd met het 1.15.0 en zijn daar gewoon 0,3 harder in sector 2. Gaan daar iets te wijd. En staan op een P14. Deze bochten nemen wij wel heel mooi. Krijgen daar een track limit waarschuwing voor het afsnijden van die bocht. Ik wil proberen zoveel mogelijk tijd te pakken. En we zetten paars in sector 3 neer. En zijn door naar... Q2? Nee, want het is nog Q1. Excusee. Iedereen staat binnen en wij staan op een P16. Dus we moeten er nog een keer voor gaan zitten. DRS geopend. En het is een P11. Sorry, dit is wel Q2. Excusee, dit is Q2, want Verstappen rijdt op die medium compound. En wij moeten er nog een keer voor gaan zitten. Om door te kunnen komen naar Q3. Groen bij de Delta. P11 op dit moment. En dat is een P5. Met groen in sector 3. Nog steeds op een P5. Verstappen blijft binnen. Max Verstappen gaat het risico nemen om niet meer naar buiten te duiken voor een verbetering. Hij staat dus in de pitstraat op de medium compound. En hij staat volgens mij net in de top 10. Als ik dat goed zeg. Wij gaan er dus naar buiten. We zijn dus een ronde aan het doen op een tweede verse set softbanden. En moeten hier tijd gaan zien te winnen. Nemen die bocht 1 heel slecht. Krijgen een cornercutting. Ik miste gewoon de apex. Maar zetten wel paars in sector 1 neer. Groen in sector 2 met ongeveer 40 seconden op de klok. Weer rood bij de Delta. Dat maken wij hier weer goed door gewoon die bocht overduidelijk af te snijden. Maar goed, boeien. En dat is P3 op een tiende van Valtteri Bottas.
zijn door naar de top 10 kwalificatie. Verstappen is niet door. Die start volgens mij op een P12. Dus dat is jammer. En wij met nog ongeveer een minuut op de klok gaan er proberen om er iets van te maken. Met één run. Want ik wil een setje softbanden uitsparen voor in de wedstrijd. Daar gaan we dan. Topsnelheid 344 km per uur. Met de Ferrari motor. Iets te wijd op dat broodje en de auto gleed wat van ons vandaan. En zet er paars in sector 1 neer. 5/10 sneller. De vlag hangt uit in Q3. Krijgen daar gewoon weer een cornercutting, maar het is geen probleem. Komen bij start-finish aan. DRS geopend. En wat wordt onze plek? Wat wordt onze plek? P2. Charles Leclerc pakt de pole position. Wij dus naar een P2. Op een tiende splitten de beide Ferrari-coureurs. Sainz in zijn thuiswedstrijd naar P3. Dus dat wordt leuk voor de race. Iedereen start op de softbanden in de top 10. Hopelijk dat we een goede start hebben en dat we Charles Leclerc kunnen passeren in de eerste bocht. Daar gaan we dan voor carrière aflevering 56. The Spanish Grand Prix has been a permanent fixture on the Formula One calendar for over 30 years now, and for good reason. Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in 1996? That day he took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since. The Circuit de Barcelona-Catalunya, a track that will certainly force the drivers to push themselves. It consists of a very impressive main straight going into turn one. It's a straight that also offers a DRS zone, so it's likely to be a hot spot for overtakes. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box. Ant, it's fantastic to have you with us here today, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid? Well, from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the rundown into turn one. It's all a bit like going into battle, and the unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have them means that you don't care anymore. And of course, you have to make sure that all the procedures are second nature to you, so that they're not taking up too much of your capacity. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, and the professor completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Sainz, Bottas, Sergio Perez, and Hamilton, Gasly, Ricciardo, Joe, and Esteban Ocon, Norris, Verstappen, George Russell, and Stroll, Tsunoda, Giovinazzi, Callum Ilott, and Marcus Armstrong, Mick Schumacher, Lundgaard, Mazepin, and Nicholas Latifi. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Top 10 finish is het doel, zegt Jeff. We starten op een P2. Achter Carlos Sainz. En dat wordt wat. Sorry, achter Charles Leclerc. Achter Charles Leclerc. En dat wordt wat. Naar de eerste bocht toe. We hebben wat extra fuel meegenomen om hard te kunnen pushen. We proberen een eenstopper. Soft, medium. Dat gaan we dus proberen. Dat is niet aan te raden. Maar toch gaan we het doen. En dan zijn we klaar voor de grote race van Spanje. Voor carrière aflevering 56. Hier in Catalonia. De lampen gaan aan voor de grote prijs met Charles Leclerc op pole position. Wij op P2. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En we komen matig weg. Want Carlos Sainz is al beter weg. Ook Bottas is beter weg. We wielbengen daar al een klein beetje mee. We hebben hier onze overtakeknop aangegooid. En maken een divebomb naar Charles Leclerc. Die moet er even ontwijken. We hebben een momentje. En Sainz in de grindbak. Carlos Sainz in de grindbak. Die schrok volgens mij van ons. En moet helemaal van achteraan beginnen. In zijn thuiswedstrijd. Dat podium is gewoon weg voor de Spanjaard. Charles Leclerc terugverwezen naar P2.
die wel een klein beetje door hebben een momentje op die curbstone, maar dat is geen probleem. Het gat is een tiende ongeveer. Dat moeten wij zien te vergroten. Maar wel de leiding mooi veroverd in de eerste ronde van de wedstrijd. Charles Leclerc kan ook niet terug aanvallen. Dat is goed om te zien. We zitten in ronde nummer 4 van de wedstrijd. Nieuwe strategie is beschikbaar. Om een medium strategie te doen. Gasly heeft Leclerc inmiddels de gazen genomen en zit aan te vallen voor de leiding in de wedstrijd. Wij verdedigen die binnenkant en Gasly kan nergens naartoe. Charles Leclerc is naar binnen. Volgens mij is daar iets mee gebeurd. Weet ik niet zeker. Maar geen fijn begin voor de rode Ferraris. En wij moeten nu even ook Perez zien af te stoppen, want die heeft Gasly te gazen genomen. Hamilton op P5. Zhou op P4. En Perez zit eraan te komen. Wij nemen een andere lijn. Perez kijkt naar de buitenkant. Wij blokkeren die kant, maar het is niet gelukt. Dan sturen wij wat later in dan de Mexicaan. En dat is nog steeds P1 in ronde nummer 5. Alle rijders nog in competitie. Herhaling van Charles Leclerc. De start hier in Spanje. Hij kwam gewoon goed weg. Wij kwamen minder goed weg. En Leclerc verdedigt al gelijk die binnenste kant van het circuit. Dan maken wij hier een divebomb. Jazeker. En we raken Charles Leclerc. En wat gebeurt daar met Sainz? Sainz heeft daar een momentje. En rijdt zelf het grind in. Oké. Dus ik denk dat Sainz gewoon schrok van ons. Aan boord bij de Spanjaard. Die kwam trouwens ook goed uit de startblokken. Jazeker. En had hij ons al te grazen genomen. Wij proberen hem daar nog af te knijpen. Dan maken wij daar een divebomb naar Leclerc. Sainz naar P2. En Sainz heeft een schrikmomentje van ons. Wij hadden daar een momentje overstuur. En Carlos Sainz schrikt daarvan. En rijdt dus nu helemaal achteraan. Jammer voor hem, maar goed, daar kunnen wij niks aan doen. We zitten in ronde nummer 6 als we een klein foutje maken. En Gasly profiteert en heeft de leiding veroverd. Maar wij vallen hem hier al gelijk terug aan die binnenkant. Ik ben een beetje mijn spraak kwijt vanwege het enthousiasme, maar het is geen probleem. Gasly terug naar P2, maar zit hier wel te kijken naar de buitenkant. Kan er niet langs, ook Perez kijkt mee. En Perez naar P2. Moet er even voorzichtig aan gaan doen. Anders had hij zijn volvleugel gewoon kwijtgeraakt. En Zhou op P3. Dus Gasly verliest 2 plekken. Hamilton nog steeds op P5. Volgt op ongeveer 1,2 seconden. Perez op 17e en duikt naar binnen. Sergio Perez duikt naar binnen. Voor zijn eerste pitstop in ronde nummer 7. Einde ronde nummer 7. En daar is de teamgenoot van Perez, Guanyu Zhou. Die kijkt aan de binnenkant. Wij verdedigen op het randje. Okay, keep on him. He might make a mistake. En jazeker, de leiding weer heroverd. En Jeff zei al, blijf bij hem. Misschien maakt hij een foutje. En dat foutje is gelukt. Gasly op P3. Hamilton op P4. Ricciardo op P5. En dit keer duikt Guanyu Zhou naar binnen. Gasly mee. Hamilton en Ricciardo duiken mee naar binnen. En de pitwindow is open. We gaan dus naar de medium compound. We stappen op P4. Dat gat is 3,1 seconde. En Russell heeft een tijdstraf van 5 seconden aan zijn broek gekregen. Ik weet niet waarvoor. Maar het zal wel ergens voor zijn. Misschien dat het terecht is. Weet ik niet. Terwijl de DRS een fout heeft. En Norris zit te kijken voor een aanval. Kijk naar de buitenkant, lukt niet. Dan hier aan die binnenkant proberen, zit er wel naast. Maar moet daar op zijn volvleugel letten. En Russell profiteert. George Russell naar P2 in de Alpine. Maar heeft wel een 5 seconden tijdstraf. Groen in sector 1, zijn een tiende sneller. Onder nummer 12 zitten we in. Russell zit nu te kijken. Gaat de druk opvoeren bij ons.
en nog 21 rondes te gaan in de wedstrijd. Russell heeft hier DRS, kijkt naar de buitenkant, rent wat later dan ons, maar dan laten wij hem hier mooi staan. En dat is nog steeds P1. Dat is goed om te zien. Oh, Russell! Zak wat terug. Ja, want Norris heeft hem te grazen genomen. Ik denk al, hij valt uit. Nee, gelukkig niet. Russell dus terug verwezen naar P3. Norris dus op P2. En Verstappen op P4. Dat gaat dus 1,3 seconden. En Norris kan hier misschien kijken. Heeft hier slipstream en DRS. Maar komt net tekort. Je hebt hier ongeveer 17e nodig op iemand om safe te zijn van de DRS-zone bij start-finish. Dus daar mikken wij ook steeds op. Einde ronde nummer 13. Het is geel. Het is geel. En George Russell staat stil. Dat rijdt niet. En ik ga alvast de pitcrew waarschuwen. Maar er komt geen VSC. Nee, die komt er niet. Ook geen safety car. En we rijden nog een ronde langer door. Maar George Russell uitgevallen in de wedstrijd. Eerste uitvaller van de dag. En Norris kijkt naar de binnenkant. Buitenkant bedoel ik. Dan hier naar die binnenkant kijken. Maar dat lukt net niet. Norris moet daar even oppassen. En Verstappen zit mee te kijken. Voor P2. Belooft nog wat. Dat belooft nog wat. 43.000 sneller aan boord bij George Russell. Die zag Norris en mijzelf daar vechten. En wou hier profiteren. Maar dan geeft de Renault motor de geest. Ja, het is gedaan met George Russell. Jammer, maar helaas. Dikke rookpluim. Dat zien we altijd graag. En de eerste uitvaller heet dus George Russell. Norris aan die binnenkant. En Russell staat daar nog steeds stil. In sector 3. De banden zijn er wel wat aan. Zegt Jeff. Gele vlag. Dan mag hij niet worden ingehaald. En dat weet Norris ook. We gaan gewoon door. En zitten in ronde nummer 14 van de wedstrijd. En Lando Norris. En Max Verstappen. En Stroll en Tsunoda. Duiken allemaal naar binnen. Voor hun eerste pitstop van de dag. We zitten in ronde nummer 15. En Giovinazzi komt nu aan de leiding. Nee, want die duikt met ons mee. En wij duiken naar binnen voor onze hopelijk laatste pitstop van de dag. We gaan proberen hier de wedstrijd op uit te rijden. We doen het met een eenstopper, hopelijk. En hopelijk komen wij ook voor Verstappen weer de baan op. Dat die undercut niet heeft gewerkt. 1,8 is de pitstop. En Verstappen. Die komt helaas voor ons weer het circuit op. Maar net. Maar de pitstop was wel goed. En ga nu proberen Max weer in te halen. Met nog, hoop ik, 2 rondes eraan. Want dat moet gewoon snel gebeuren. Binnen 2 rondes moet ik Max gewoon inzien te halen. Anders houdt hij ons op. En het is helemaal paniek, paniek, paniek als hij dat doet. P7 voorlopig. Ronde nummer 17. En we remmen dat gat naar Verstappen helemaal dicht. Hij zit klem achter Lando Norris. Kijken hier aan de buitenkant. Bij bocht nummer 3. Lukt dat? Dat lukt net niet. Dan bij bocht nummer 4 kijken. Aan de buitenkant zitten paars in sector 1 neer. En Verstappen is gezien. En we zijn 16e harder gegaan. In sector 1. Dat is goed om te zien. De volgende heet dan Lando Norris. Voor P5. Ronde nummer 18. En we zetten de snelste race ronde neer met een 1.16.5. En Norris is hier gezien. Kijken naar de buitenkant. En dat is P5. De volgende heet dan Lewis Hamilton voor P4. Gasly op P3. Zhou op P2. Perez aan de leiding volgens mij. En Red Bull 1-2'tje dus. En zetten weer paars in sector 1 neer. Zijn dit keer 2/10 harder. Ronde nummer 19. En daar hebben wij Lewis Hamilton. En die vallen we ook aan. Komen van heel ver. Raken elkaar. Maar dat is geen probleem. P4 dus. Gasly op het podium.
Zhou op P2, Perez aan de leiding dus. En Red Bull 1, 2, 3. Maar daar willen wij een stokje voor steken. En Perez duikt naar binnen. Sergio Perez in ronde nummer 20 naar binnen. En wij moeten nu proberen om naar Pierre Gasly toe te rijden. We hebben hier DRS van de Fransman. En remmen dat gat helemaal dicht. Het gat is nu 3/10. En zitten hier goed. Maar we kunnen niks. Ronde nummer 20. En daar zitten we aan die binnenkant te kijken bij Gasly. En Zhou duikt naar binnen. En Gasly duikt ook mee naar binnen. Dus die inhaalactie was eigenlijk niet nodig. Maar goed, het is wat het is. De leiding weer heroverd. Met nog 12 rondes te gaan in de wedstrijd. De volgende heet dan. Tenminste, die we moeten zien af te stoppen. Lando Norris, want die komt dichterbij. Op de harde compound. En Verstappen zit er ook aan te komen. De blauwe vlag. Zometeen is voor Nikita Mazepin. Jazeker. Ronde nummer 21 nog steeds in dezelfde raceronde. Blauwe vlaggen voor de Russische coureur. Die moet hier aan de kant. En gaat ook mooi aan de kant. Dankjewel Nikita. De volgende heet dan, die we op ronde gaan zetten, Mick Schumacher volgens mij. En we zitten in ronde nummer 22 van de wedstrijd. 3,2 seconden is het gat naar Verstappen. Ronde nummer 23 is het. Begin ronde nummer 24. Alles van de auto ziet er nog goed uit. Geen bandenproblemen op dit moment. Gele vlag. Gele vlag. En daar valt iemand stil. In ronde nummer 24. Dat was volgens mij Guangyu Zhou. Die daar uitviel. Perez rijdt voor hem volgens mij. Jazeker, het is Guangyu Zhou. Die in ronde 23 al een ploffende motor had. En het is 0 punten voor de Chinese coureur. Mick Schumacher op een ronde gezet in ronde 25. De volgende heet dan Christian Lundgaard. Die moet hier ook aan de kant. Gaat ook mooi aan de kant. Latifi ook op een ronde gezet. En op de baan ligt rotzooi vanwege een touché. Geen safety car op dit moment ingezet. We zitten in ronde nummer 31 als Max Verstappen naar ons is toegereden. En Verstappen gaat aanvallen voor de leiding in de wedstrijd. Met nog twee rondes te gaan. Kijk naar de buitenkant. Dat lukt. Maar dan zitten we hier mooi te kijken naar de buitenkant. Houden die lijn gewoon. En het is de leiding weer dus terug veroverd. Verstappen kan hier wel terug aanvallen. Ook Lando Norris zit te kijken. Voor de leiding in de wedstrijd zet de rood in sector 1 neer. Zijn 19e langzamer. Het gat naar Verstappen is 15e ongeveer. 3/10. Norris, dat gat is 16e. En iemand heeft als snelste racerondepunt weggekaapt bij ons. Dat is Carlos Sainz. Carlos Sainz heeft als snelste raceronde bij ons weggekaapt. Maar dat is eigenlijk geen probleem, want Sainz rijdt niet in de punten. Dus krijgt er ook een extra punt voor. En we hebben tot nu toe een 1-2'tje in handen. En Verstappen heeft nog twee inhaalpogingen. En hier kan hij het niet doen. Dus hij heeft er nog maar één. 3 ronden fuel remaining in de laatste ronde van de wedstrijd. Zet de rood in sector 1 neer. Zijn 3/10 langzamer. Dus dat snelste racerondepunt gaat er niet meer komen. Ja, Carlos Sainz heeft het verbeterd met een 1:15.8. De geblokte vlag wordt gezwaaid. Wij winnen dus de wedstrijd. Goed gedaan. 4 race overwinningen op een rij geboekt in seizoen 4. Verstappen maakt een 1-2'tje compleet. En gaan ze opmaken voor de volgende wedstrijd in Azerbeidzjan. A real
real team effort, which has paid off in spades. A great victory here at the Spanish Grand Prix. And talk to me, what do you think it was that sealed the win for them? Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease. Welcome then to the podium, our top three drivers. What a great effort from them today in a very difficult race. De uitslag van de grote prijs van Spanje, wij winnen dus de wedstrijd. Max Verstappen naar P2. En Giovinazzi krijgt driver of the day. Norris pakt dat podium, dat laatste podium voor McLaren. Wij dus met een 1-2'tje, gelukkig maar. Twee uitvallers, Zhou en Russell. En Sainz pakt dat snelste resultaat. 34 punten verschil naar Verstappen. 104 punten verschil naar McLaren. Dus dat zit wel goed. Ik verwacht gewoon dat dit seizoen weer eenzijdig gaat lopen. Waarom? We hebben gewoon de beste auto die er is. Klaar. Zo simpel is het. Rivaliteit breakdown met mezelf en Perez. 25 tegen 12 met nog 3 wedstrijden te gaan. Dus dat zit wel goed. Team Acclaim, level 26 dus het team. Level 21 mezelf. Level 21 Verstappen. Dus beide houden elkaar dus in evenwicht. Mooi, dat zie ik graag. Cash. 2 sponsoren helaas niet gelukt. Geen pole position gepakt, jammer. Wat schade gereden. 2K misgelopen. In totaal $36,79 miljoen op de bank. Niet verkeerd. Dat contract met Max kunnen we sowieso voortzetten. Misschien dat we er nog een seizoen achteraan plakken. Ik weet het niet. Ik moet even kijken of ik tijd heb. Maar goed, ik ga deze video afronden, mensen. Ik hoop dat jij genoten hebt van deze grote prijs. Heb jij genoten, beloon dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de video dan. Ben jij trouwens nieuw op mijn kanaal? Abonneer voor meer wekelijkse F1 2021 My Team Creamer content. Schakel ook gelijk dat belletje aan, zodat jij geen enkele video meer van mij mist. Reageer wat FBD kan moet worden op deze aflevering. Volg mij even op sociale media. Mijn gebruikersnaam in de beschrijving. @JanAnSchaven, Twitter, Instagram en Facebook. Volg me erop. Zou leuk zijn. Ik zeg gewoon doen. Dit was het Janan mensen. Tot de volgende keer bij F1 2021 My Team Career Mode. Ga verder in Azerbeidzjan.